occupy what is important. Occupy your heart. Vanuit je eigen drijfveer kun je het beste verandering creëren. Waarom we hier zijn vandaag is eigenlijk dezelfde reden waarom we op het beursplein hebben gestaan vanaf 15 oktober. Namelijk dat als je verandering wil, dan kan je er zelf voor zorgen. Dan ga je gewoon aan de slag. Je vindt mensen met wie je samen kan werken. En je gaat gewoon de dingen regelen. Want je kan wel vriendelijk vragen aan de overheid of andere autoriteiten. Of die iets voor je willen regelen, maar ergens houdt dat op. En zeker als je kijkt naar de macht van financiële instituties tegenwoordig. Dan is het helaas ook niet meer zo dat een overheid die wij democratisch hebben gekozen, met alle haken en ogen die daaraan zitten, dat die zo heel veel te zeggen heeft. Helaas ligt de macht ergens anders. De macht ligt heel erg bij financiële instituties. De macht ligt bij de vrije markt. En die macht kunnen we ook terugpakken. We kunnen zelf dingen doen. Je kan zelf actie ondernemen. En dat is ook waar het woord Occupy voor staat. Bezet. Doe het maar. Doe het zelf. Wacht niet af. De publieke ruimte is van ons en die gaan we gebruiken zoals wij de moeite waard vinden. En vandaag is dat hier met een manifestatie. Op een ander moment kan dat iets anders zijn. Iedereen heeft ook zijn eigen invulling en dat is prima. We moeten samen daarmee experimenteren, denk ik ook. Zodat we samen kunnen bouwen aan een maatschappij waarin wel ruimte is voor de bijdrage van iedereen. En die niet is gebaseerd op zo'n belachelijk idee van oneindige groei op een planeet die eindig is. Er zijn alternatieven mogelijk en er wordt heel hard aan gewerkt op allerlei plekken in de wereld door heel diverse groepen van mensen. En daar wil ik heel graag aan bijdragen en wij allemaal, daarom zijn we hier. Ik vind het een hele warme, dus vriendelijke dag vandaag. Ik vind het mensen zijn heel blij, mensen zijn ook blij om te verbinden met elkaar. Dus ik vind het een heel mooi initiatief. Denk ik dat dat vandaag is misschien een beetje transformatie van de beweging. Voel je dat? Ik zie het echt wel als het einde van een fase. Aha. Ja, en het begin van een nieuwe fase. Waarover we ideeën hebben en voor een deel plannen. En die ook voor een deel gewoon moet uitkristalliseren. Ik zoek naar een alternatief voor anti. Ik wil voor zijn, voor iets. Wat zijn die alternatieven? Ja. Nou, het hangt vanaf. Er zijn op verschillende vlakken natuurlijk. Wat mij betreft is het belangrijk om te kijken op het vlak van hoe we samen beslissingen maken. Democratie. Nu hebben we een democratie waar je gekozen wordt. Hè? Dus representatieve democratie. Ik denk dat er veel meer moet geïnvesteerd worden in participatieve democratie. Hoe gaan we samen dingen in elkaar zetten? Hoe kan je van onderop gewoon jezelf organiseren, samen dingen maken? Dus dat is iets waar je naar kan kijken. Hoe worden beslissingen gemaakt? Waar ligt wat dat betreft de macht? Je kan ook kijken naar het financiële systeem. Waarom zijn banken gebaseerd op winstgeving? Waarom zijn er financiële producten die zo ingewikkeld zijn dat bijna niemand ze echt snapt en dat ze ook niet controleerbaar zijn? Dat kan absoluut anders. Je kan heel praktisch kijken, doe maar bijvoorbeeld een belasting op flitskapitaal. Er wordt gehandeld in bijvoorbeeld voedsel, belegging op voedsel, maar in fracties van seconden. Dus dat gaat helemaal niet over spullen, dat gaat over hoe financiële markten in elkaar zitten. Het gaat over winst maken, over de rug uiteindelijk van mensen. Bijvoorbeeld in de Hoorn van Afrika die vervolgens honger lijden. Niet omdat er te weinig voedsel is, maar omdat ze de prijzen niet meer kunnen betalen. Produceer lokaal. Kijk wat je doet als consument. Maar laat jezelf alsjeblieft niet reduceren tot consument. We zijn zelf wel meer dan dat. Ik denk, zolang we blijven reageren op het oude systeem, waarvan we zeggen dat het niet werkt, blijven we toch hetzelfde in stand houden. We moeten iets nieuws creëren en dat is wat er nodig is. En dat is waarom het belangrijk is voor de Occupy-beweging om steeds weer naar zichzelf te kijken. En in termen van spiritualiteit denk ik dat eigen verantwoordelijkheid nemen in het leven het meest krachtige is om dingen te veranderen. En zolang wij niet onze eigen verantwoordelijkheid blijven nemen, zijn we eigenlijk het systeem, wat ik net ook al zei, zijn we gewoon het systeem in stand aan het houden. Dus op een creatieve manier onszelf en anderen uitdagen om op een nieuwe manier te denken. Ik zeg wel nieuwe manier, maar ik weet niet of het nieuw is, want waarschijnlijk is het al heel oud. Maar het gaat over weer terug naar de basis, terug naar je intuïtie, terug naar integriteit, terug naar connectie, dus echt verbinden met mensen, het gesprek aangaan.
in de spiegel kijken. Dus ook naar jezelf kijken en niet alleen maar zeggen hun of jij, maar ook ik. Wie ben ik als schakel in het systeem? How am I cause in the matter of change? The change that I want to see. Het is wel altijd zo geweest, zeker bij Occupy Amsterdam, maar ik denk ook wel wereldwijd. Het is een beweging die, het ontstaat ook organisch. Dus er is niet meestal een plan voor maanden vooruit en jaren vooruit. We kijken wat er nodig is en wat we kunnen doen en dan reageren we daarop. Maar die zondagse manifestaties die gaan in principe wel door, voorlopig. En de maand mei is ook belangrijk. Ook internationaal gezien, er zullen er van allerlei dingen gebeuren rond 12 mei, rond 15 mei. Ook omdat natuurlijk in Spanje, waar in Europa de Occupy-beweging, zal ik maar zeggen, is begonnen. Het was 15 mei. Die beweging heet dan ook daar 15 M, dus van 15 mei. Dus daar zal bijvoorbeeld veel gebeuren. Dus we blijven bezig. We hebben nu niet het beursplein. Van de rechter mogen we daar niet blijven. Althans wel dit infohuisje, maar verder eigenlijk niks. Dan kan je daar nog wel gaan staan met tenten. Dan komt de ME, dan krijg je een conflict. Dan krijg je dat. Daar kan je voor kiezen. Daar kiezen we op dit moment niet voor. Dus het is ook aan ons om dan te kijken, oké, hoe gaan we de beweging vormgeven als een netwerk van mensen die niet meer zo duidelijk een fysieke plek heeft, maar wel idealen gemeen heeft. En ik ben er ook benieuwd naar. We gaan het uitvinden. Ik wil laten zien hoe het ook kan, hoe wij het willen. En daarbij? Tuurlijk, er zijn haken en ogen. Je doet het met vallen en opstaan. Maar je kan het doen. En we doen het samen. En we komen ergens. We hebben gesprek. We wisselen meningen uit. We experimenteren met nieuwe manieren om samen beslissingen te maken, om werkelijk naar elkaar te luisteren, om een wereld te bouwen waarin ruimte is voor de bijdrage van iedereen. Een wereld waarbinnen niet alles draait om financiële transacties, om geld. Een wereld die solidair is en waarbinnen je een feestje kan geven op de Dam, omdat jij dat wil, omdat we samen willen feesten en omdat dit de ruimte is van ons allemaal. Dank je dat jullie er zijn. Dit is Occupy! Wat ik altijd belangrijk vind, en ik kan me voorstellen dat veel mensen die hier op een gegeven moment naar zullen kijken, naar dit filmpje, dat ook wel denken of dat doen, maar misschien heb je ook ideeën, misschien heb je wel kritiek op Occupy, dat is allemaal prima. Ik vind het gewoon zo belangrijk dat mensen die iets willen doen, sta gewoon op, doe het, experimenteer, ga vallen en sta nog een keer op. En doe het beter en doe het samen met mensen. En het is ook super mooi om dat te doen. Het is inspirerend en we kunnen samen echt een verandering brengen. Dus laten we er samen voor gaan. En het statement van vandaag is Occupy Your Heart. Vanuit het idee dat de enige manier waarop de revolutie echt kan slagen, naar mijn idee, naar ons idee, is dat als we ons hart daarbij gebruiken. En hart betekent voor mij dat het ergens, dat we ergens voor zijn, dat we alternatieven bieden, dat we het voorbeeld geven. En niet dat we alleen maar zeggen het oude regime werkt niet en dat we klagen over wat er niet werkt. Maar dat we echt vanuit de wil om zelf verantwoordelijk te zijn het verschil maken vanuit ons hart. Dus daar gaat het over en om op deze manier mensen een creatieve uitnodiging te geven om bij te dragen aan een kunstwerk. Wat staat voor Occupy Your Heart, daar gaat het over. Wat mij betreft is het heel waardevol geweest, omdat het daar heel erg aan heeft bijgedragen, denk ik. Dat ook in de mainstream media echt een publiek debat wordt gevoerd. Sommige vragen die je een paar jaar geleden niet zag in de kranten, in het journaal, die worden nu langzamerhand wel gesteld. En soms wel in de vorm van kritiek op Occupy. Oh, zie je die mensen, ze wassen zich niet en ze hebben een bepaalde mening. Jammer dat het op die manier moet, maar wat mij betreft is nog waardevol dat wel die thema's worden aangekaart. Hoe zit het met macht van financiële instituties? Hoe zit het met verdeling van middelen en van rijkdom in de wereld? Dus dat is wat mij betreft heel belangrijk. En inderdaad, cool dat het 5 maanden heeft geduurd. Zeker niet makkelijk geweest. Heel veel mensen hebben bijgedragen en er is voor bijna al die mensen zijn er ook echt momenten geweest dat het ook frustrerend was en lastig. Dus het is ook echt een proces geweest van samen uitvinden, oké, hoe doen we dat? Control me. I say what I have to say.
see it in your eyes, I can see it in your eyes. Wat ik voor mezelf al heb bedacht in ieder geval. Ik doe dingen, maar ik hou ook genoeg afstand. Om perspectief te houden, om ook andere dingen te doen. Ik ga niet een week lang 24 uur per dag hier zijn. Misschien kunnen sommige mensen dat, het is voor mij niet de manier. En daarnaast denk ik ook, er gebeurt heel veel. Er zijn heel veel mensen bij wie je kunt aansluiten of je kunt zelf ideeën bedenken en mensen daarbij zoeken. Dus draag ook bij aan de dingen die jij de moeite waard vindt, waar jij een glimlach van krijgt. Het is een beetje gek om te strijden voor een duurzame wereld op een manier waar je zelf aan opbrandt. Dus doe het op een manier die voor jezelf ook houdbaar is.